hoofdstad van Limburg is dit RTV Maastricht. Met nu het nieuws van 7 uur. Dit is Ewald van Liemt met het radionieuws. Gemeenten mogen zelf regels maken voor het gebruik van staalslakken. Dat benadrukt Milieustaatssecretaris Bertram. Landelijk geldt er al een tijdelijk verbod en een vergunningsplicht omdat die staalslakken giftig kunnen zijn. Bertram ging hierover in gesprek met de Vereniging van Nederlandse Gemeenten. Sommige gemeenten dachten dat ze door het Rijk werden beperkt in het maken van lokale regels. Maar de staatssecretaris bevestigt dat gemeenten wel bevoegd zijn om lokale voorschriften voor bouwstoffen te maken. De VS voeren vandaag hun grootste luchtaanvallen tot nu toe uit boven Iran, zegt oorlogsminister Hegseth. Volgens hem stijgt het aantal vluchten en bommenwerpers tot recordhoogte. Generaal Kane bevestigt dat de VS met deze meest intensieve aanvallen sinds het begin van de operatie 2 weken geleden de Iraanse luchtmacht, de marine, het raketarsenaal en de productie van ballistische raketten wil raken. Volgens president Trump helpt Rusland Iran om Amerikaanse militaire doelwitten aan te vallen. Koning Willem-Alexander heeft naar aanleiding van de oorlog in Iran de afgelopen dagen gesproken met de staatshoofden van Qatar, Jordanië en Oman en met de kroonprins van Koeweit. De gesprekken zijn bedoeld om steun en solidariteit te tonen, zegt de Rijksvoorlichtingsdienst. Het Jordaanse Hof bevestigde het telefoontje met koning Abdullah. Ook de sultan van Oman zegt te hebben getelefoneerd met de Nederlandse koning. De komende dagen belt Willem-Alexander nog meer staatshoofden in de regio. En de VS zijn in gesprek met Cuba over een mogelijke deal. President Trump zegt dat de Cubaanse leiders een akkoord moeten sluiten en noemt dat eenvoudig. Volgens president Díaz-Canel zijn de onderhandelingen op dialoog en oplossingen voor bilaterale geschillen gericht. De gesprekken komen te midden van een zware energie- en economische crisis in Cuba. Trump dreigde eerder al met maatregelen tegen olie- en invoerleveringen aan Cuba. Het is onduidelijk wat de precieze inhoud en uitkomst van de gesprekken zal zijn. Het weer vanavond en vannacht overwegend bewolkt met her en der wat regen en in het noordwesten kans op onweer en wat hagel. Vannacht is het een graad of 4 bij een zwakke tot matige zuidwestenwind. Morgen krijgen we een bewolkte dag met soms een bui bij zo'n 9 graden. Tot zover het radionieuws. De ster van de stad altijd dichtbij. RTV Maastricht. Dit is Lucas on Air. This truck needs a half tank. These wheels need a 2-lane. This radio needs 3 songs to play to get me across town to you. That dress needs to slip off. That hair needs to come down. Friday nights need to do what Friday nights need to do. That's the truth. Yeah, birds need bees and ice needs whiskey. Boys like me need girls like you to kiss me. Fishing in the dark needs nitty-gritty under that pale moon. Sweet tea needs that sugar stirring. Small town nights need both ends burning. Shades need drawing, hearts need falling, boots need knocking. Knocking boots, knocking boots, me and you. Oh, long weeks need a weekend. Cheap drinks need a slinging. That dance floor needs some me on you, and you on me tonight. Sing-alongs need to be sung. Tip bells need to be rung. Last calls need to call that cab, and back seats need I want you so bad. Yeah, birds need bees and ice needs whiskey. Boys like me need girls like you to kiss me. Fishing in the dark needs nitty-gritty under that pale moon. That sugar stirring. Small town nights need both ends burning. Shades need drawing, hearts need falling, boots need knocking. Knocking boots, knocking boots. Girl, me and you. Doors need shutting, lights need cutting, lips need locking, boots need knocking, and birds need bees and ice needs whiskey. Boys like me need girls like you to kiss me. Fishing in the dark means
just need knocking boots. Luke Bryan met zijn meest bekende plaat Knockin' Boots in Lucas on Air op RTV Maastricht. Welkom weer bij een volgende uitzending. Het is 13 maart 2026 en Isaiah en Alban zijn vandaag te gast. Yeah, I screwed up your name a couple of times, but I won't do it again this time. Alban it is, right? Yes, exactly. Good to have you here, Alban. En also, of course, welkom Isaiah. Leuk dat jij er bent. Dankjewel. Want jij hebt best wel een trip moeten maken. Kom vanuit Nijmegen deze kant op. Helemaal vanuit Nijmegen, ja. Nou, dan ben ik toch wel vereerd dat je die trip hebt gemaakt voor Lucas on Air vandaag. Dank daarvoor. Maar komt oorspronkelijk uit Venlo, toch? Ja, klopt. Kijk, jou hebben we leren kennen op de Limburgse popprijzen van 7 december. Daar ben jij er met een prijs van doorgegaan, ik niet. Maar jij Helaas. wel. En daar heb je best wel in het zonnetje gestaan natuurlijk. Als young professional heb je daar gewonnen. Want normaal gesproken eigenlijk altijd artiesten te gast bij Lucas on Air. You are an artist, hè? So you're the one who provides the music today. Mm-hmm. But Isaiah is not an artist. Jij werkt meer rondom de muziekwereld eigenlijk. En dan in Limburg en omgeving voornamelijk, toch? Ja, precies. Klopt helemaal. Hoeveel petten draag je wel niet in de week? Ja, heel veel verschillende petten. Ik kan inderdaad helemaal geen muziek maken. Ik ben daarin echt talentloos. Nooit een instrument kunnen bespelen. Ik kan helemaal niks qua producer, maar verschillende petten wel veel. Ik doe boekingen voor een DJ. Ik werk bij Pop in Gelderland als talentmakelaar. Daar doe ik nu tijdelijk ook via Don Roosje een gedeelte van de nachtprogrammering, want mijn kantoor is dan wel bij Don Roosje. Mm-hmm. Ik doe voor Trap Lab Radio doe ik ook een stukje programma 1 keer in de maand. Dus dat is in de studio bij Poppodium Grenswerk. En ik werk voor Zomerparkfeesten als programmeur. Dus heel veel verschillende dingen in een week die voorbij komen. Zo kun je je dus flink wel bezighouden in de muziekwereld zonder dat je zelf één instrument aan kunt raken wat dat betreft. Dat is wel leuk dan eigenlijk. Hè? Nooit geprobeerd ook? Nee, misschien als klein jongetje een keertje op zo'n stationspiano een beetje pingelen, maar voor de rest kan ik echt helemaal niks. Moeten we verder maar eens over gaan bijpraten dit uur. We're sort of going to have to combine the languages today, although you understand quite a lot of Dutch, I heard, Alban. Yeah, exactly. I learned German back in Luxembourg, so I do see a lot of similarities and I can understand Dutch, but speaking is harder, yeah. But you're originally from Luxembourg. However, you're very local because you live very close here, like one street away, pretty much. Yes, exactly. So you've moved here very recently? Yes, in August of last year. So because it's my first year of studies, and so I wanted to study not too far away from home, but also not too close. I didn't want to stay at home, so I thought Maastricht would be the good choice, and turns out it is. Perfect middle way, yeah. Yes. That's right. And you've been making music way before you went to Maastricht. Here. Yes, definitely. But now you're sort of a local artist. We can call it that, of course. What kind of music do you make? I would say I'm somewhere between electro and pop. And electro, I would say not like dance music, but more like chill electro, even ambient sometimes. Mm-hmm. And pop. Whenever I sing on my songs, then that's more like leaning towards pop music. Yeah, a little EDM style as well in there. Yeah, you could say. All sorts of combinations you make as far as the music goes. Yeah, a lot of different things. Ik hoop dat jij ook een beetje van die muziek houdt, Isaiah. Ik heb het idee van wel. Ja, zeker. In de eerste instantie, mijn roots liggen echt in de hiphop. Maar naarmate ook toen ik programmeur werd en bij Don Roosje ging werken, dan creëert het toch wel een soort van liefde voor alle genres. Ja, zeker. Dat moet ook, hè. Dat moet je ook natuurlijk als je eromheen werkt. Dus daar gaan we het dan ook zeker over hebben, deze 2 uur in Lucas on Air. Maar eerst de Zac Brown Band. We never spoke a word, but every thought she had I heard from across the room. If we were standing face to face, I couldn't find the words to say. Give me one more move. I don't even know her name. I guess foolish pride's to blame. Now I'm falling in love as she's walking away, and my heart won't tell my mind or tell my mouth what it should say. May I lost this battle, live to fight another day. Now I'm falling in love as she's walking away.
but I missed my chance. Don't you let regret take place of the dreams you have to chase. Ask her to dance. Come on, son. You might fall down on your face. Roll the dice and have some faith. And don't be falling in love as she's walking away. When your heart won't tell your mind to tell your mouth what it should say. May have lost this battle, live to fight another day. Don't be falling in love as she's walking away. You might fall down on your face. Roll the dice and have some faith. And don't be falling in love as she's walking away. When your heart won't tell your mind to tell your mouth what it should say. May have lost this battle, live to fight another day. Don't be falling, falling and falling in love as she's walking away. Lucas On Air, gepresenteerd door Lucas Lejeune. Tried leaving where I come from, but always gonna go back. I tried sipping on the champagne, but it's always gonna be Jack. There's things I can't change, like how I was raised. The Bible in my blood and the Bama in my veins. Ain't a pink bouquet in the flower store. I'm okay if I'm a little more dandelion, born to live free, riding on the breeze on a summer night. Tucked back in the weeds, guess that's just me. In a bed of red roses, I'm the one growing up on the wilder side. So if you're tired of thorns, I'm a little more dandelion. No stranger to a dirt road or a country muddy riverbank. If you're picking me, you ought to know I wasn't made for a fancy crystal vase, a mason jar, and old blue jeans. From my roots to my boots, I'll always be a dandelion, born to live free, riding on the breeze on a summer night. Tucked back in the weeds, guess that's just me. In a bed of red roses, I'm the one growing up on the wilder side. So if you're tired of thorns, I'm a little more dandelion. Whoa, dandelion. Been a little overlooked all my life, but if you know where to look, it sounds like you might like a dandelion, born to live free, riding on a breeze on a summer night. Tucked back in the weeds, guess that's just me. In the bed of red roses, I'm the one growing up on the wilder side. So if you're tired of thorns, I'm a little more dandelion. Whoa, dandelion. Oh, dandelion.
Nieuwste plaat van Ella Langley, Dandelion en Lucas Nere bij RTV Maastricht. 6:15 en het weekend staat voor de deur. We're starting off the weekend with Psy-Stallion. That's actually the right pronunciation of your artist name, yes. right? Yes. Right, Alban, that's good. Let's track it back a little bit more to the 7th of December, by the way. We just introduced you guys, but we got to know each other, all of us, all the three of us. Got to know each other on the 7th of December, the Limburgse Popprijzen there. You just walked into the broadcast and Martijn brought you on and I was like, okay, who are you? So very good of you to just go sit there and introduce yourself. How did you like that day? Do you think this studio is better? Which studio is better? Oh, that's a tough question. I think this studio is better, but for what it was, like as a temporary thing, it was really great. Yeah, absolutely. Back then. Absolutely, it was definitely a fun day, and you introduced yourself a little bit already back then. But something I was also wondering, you talked about doing a music project then and there. You were working on that moment. Maybe school project. Yes. So I went on a business trip, school business trip. To the US a few weeks ago. Okay. And so based on that, we should do like some sort of research project. To be honest, I haven't worked too much on it yet because I had like other things going on. But I will eventually want to do some sort of comparison of the music industry in Memphis and Nashville, the cities that I went to, compared to how it is here, and see what maybe the industry here can learn from there, where it's like a really big industry which has a lot of success. Maybe there's something to learn, or I don't know, I'll see. So you did some field research in the Limburgse Popprijzen then. That definitely made sense. Well, and you made some great connections. Of course here the show, but also Isaiah. Jullie zijn elkaar tegengekomen op dat moment daar? Yes. We organized a panel and you visited that panel together with the Breakfast Club. Okay. You liked it? Was good? Yeah. I mean, Dutch was a bit tricky, but nevertheless it was interesting. I learned a few things about like the festivals here and how like they book artists and stuff. So yeah, nice. Good to hear. En Isaiah heeft daar natuurlijk, you gave your advice to everybody there, for everybody walking by. And at the end of the day, Isaiah walked away with a prize there. Had je dat verwacht, dat je wat zou winnen, Isaiah? In de eerste instantie niet. Eigenlijk totaal niet. Het was ook dat ik bij zo'n parkfeesten kwam iemand naar me toe met: hey, ik heb je aangedragen als young professional voor de Young Professional prijs. En ik dacht, oh, leuk. En toen hoorde ik naarmate wat meer vrienden die zeg maar hetzelfde hadden gedaan. Toen dacht ik van, we kunnen misschien wel een kans maken met alles wat we dit jaar hebben gedaan. Dus superleuk. Ja, zeker. Nou, en natuurlijk gewoon een terechte winnaar. Daar gaan we het nog wel even over hebben, wat je dat nog even opgeleverd. But first we're gonna play a song. You might recognize the tune already in the background. The album Fleur Bleu from Psy-Stallion. And we'll talk about the meaning of this song after we play it hier in Lucas On Air. On m'a promis une terre pleine de roses. Le premier pas n'était qu'un jeu de mots. Jeté sans armure, un royaume obscur, perdu sans repère, cette pugno semper. Recommence tout, recommence tout, recommence tout, recommencer.
Ja, de eerste nummer van Psy-Stallion wat we hebben gedraaid, Fleur Bleu. We played this song back in the muziekgedraai as well. But then we were still busy introducing you what kind of music you made. Now we actually have time as well to talk about the meaning behind the song. Which you didn't get to explain in the muziekgieterij. So, yes. What's the song about? Fleur Bleu. It's in French. You speak a lot of languages, but that's normal for somebody from Luxembourg. Yeah, actually, I have French parents, though. French is my mother tongue, so that's why I made this song and also sang it in French. So the meaning of Fleur Bleu means a blue flower, but it's also a metaphor in French. So the thing is, I didn't write the lyrics. It was my best friend who wrote the lyrics. So she could probably explain better, but... well, you should have brought her then. You should have brought her then. If I could, I would. But basically, so maybe before I come to the meaning of the song, what I can tell you is that there's a lot of sounds in the songs, or even like references in the lyrics to the video game Breath of the Wild, Legend of Zelda Breath of the Wild, which maybe you know. Yeah. And because I am a big fan of this game, and my best friend as well. So we wanted to reference this because we are like both we have been influenced a lot by this game. And so the story of the lyrics is that the protagonist gets thrown into this kind of world which is brutal and has, as the lyrics say, like roses with spikes that are, so things seem like they are nice, but then turns out the world is quite brutal. Okay. But it's also about surviving in this world and still thriving. And also one of the central questions that comes up in the song is, should I do it all over again? Is it so hard? Yeah. Yeah, is it so hard that I cannot continue anymore, and should I just have a reset? And so that's like I think the central theme of the song. And you make some references to the game as well, which I find funny. I've seen some in your other songs, some references to gaming, or even in your like complete image as an artist, gaming as well. Yeah. So we'll talk about that more too. And of course, we hebben het zo meteen ook nog even over Isaiah en zijn dingen die hij er allemaal doet. Maar eerst gaan we nog even door naar een country plaatje. Travis Denning en After a Few. But after a few drinks, it's always the same thing. We find ourselves lost in conversation at the bar. Then after a few songs, the kind that should hold on, we find ourselves leaning up against my car. Should've stopped at one, say goodbye, giving up at two. If we didn't want to wind up falling into my bed like we always do. After a few, oh, after a few, we always take it way too far, where it's too much to resist. We always make it way too hard to walk away after that third kiss. We pretend that we'll be fine. Feel
Travis Denning en After a Few en Lucas Nair op RTV Maastricht. Alban en Isaiah vandaag de gast in Lucas Nair. Heb je vragen aan de twee heren aan tafel hier, dan kan dat later vooral weten via 06 1304 8885 of laat een comment achter op Facebook, YouTube en Instagram waar we live zijn. Mag alles zijn en Isaiah die kan natuurlijk ook wel heel goed allerlei lastige vragen beantwoorden. Heb je dan ook gedaan toen je die Limburgse popprijs won, Isaiah? Daarover nog, kort nog. Heeft dat niet ook nog wat opgeleverd? Los van dat je dat dan even in het zonnetje staat. Maar is er nog wat uitgekomen verder? Heel veel felicitatie inderdaad. Nee, ik denk dat het gewoon mooi is en een stukje erkenning van wat je doet. Niet dat ik daar per se naar op zoek ben, maar omdat we al zo lang actief waren, ook binnen de hiphop, wat toch wel een soort van onderbelicht genre is, voelde het vooral van oké, we doen iets goeds en we gaan de goede kant op. Dus in die zin heeft het me vooral heel veel motivatie gebracht om door te gaan waar we al mee bezig waren. En natuurlijk is het gewoon lekker mooi meegenomen. De prijs staat op kantoor bij Don Roosje. Dus hij staat niet in Limburg, maar hij staat in Gelderland. Maar vooral gewoon een hele mooie ervaring en ik heb alleen maar zin in de toekomst. Ja, zeker. Nee, dat levert het dan ook zeker wat op. En je hebt natuurlijk veel pet op, dat hebben we zo straks al besproken. Ja, noem het dan allemaal maar op. Boeker, programmeur, manager, allerlei dingen allerlei titels kun je erop plakken. Ja. Maar waar hou je dan eigenlijk het meeste mee bezig in een week zo, gemiddeld? Ik denk juist die diversiteit van alles. Okay. En dat het allemaal wel samenkomt. Als ik programma aan het maken ben voor zomerparkfeesten, dan leer ik ook weer hoe ik dat kan toepassen op mijn werk bij Don Roosje. En als ik als talentmakelaar met allerlei jonge talenten aan het spreken ben en daarvan hoor van waar zij mee bezig zijn, dan geeft dat mij juist ook weer motivatie om bijvoorbeeld te kijken van kan ik een schrijverskamp gaan organiseren of is er ergens plek op een podium voor deze artiesten. En dan weet je wel een beetje hoe je de verschillende wegen moet vinden. Wat is het allerleukst? Moeilijk hoor. Ik denk programma maken. Programma maken? Ja, ik denk wel. En waarom in welke vorm doe je dat dan nu en waarom kies je daar dan voor op dit moment? Ja, we hebben natuurlijk zo'n Parkfeestfestival in Venlo en ik denk je werkt dan ongeveer een jaar naar iets toe en als je dan het echt alles ziet van oké, dit hebben wij met z'n allen neer kunnen zetten, dan is dat wel echt een tof gevoel. Echt een festival bouwen, wat dat betreft. Precies. Ja, zeker weten. En dat is natuurlijk ook ontzettend veel werk. Ik bedoel, daar zul je dan toch wel het hele jaar bij beetje mee bezig zijn. Zeker. Je blijft er altijd wel mee bezig. Gelukkig is het nog wel te spreiden, maar het is wel elke dag van oké, je bent er wel mee bezig. Ja, precies. Klinkt herkenbaar wat dat betreft. Natuurlijk ook voor de show, maar ook voor allerlei andere dingen wat je kunt doen in het leven. Maar zo kun je dus ook rondkomen in de muziekwereld, zonder dat je zelf muziek kan maken. Psy Stallion album, we're gonna play your song Got Me in a Dream right now. You can announce it yourself, and then after it we'll listen to the explanation. So... Go ahead. Oh yeah, so Got Me in a Dream, song that I made a few years ago. I hope you enjoy it. Lucas on Air. Yeah, here we go. Lucas on Air. Discovered something magical with you. Losing track of time got me in a different mood. I've discovered something magical with you. Losing track of time got me in a different mood. Now it's hard to go back to work or routine. Your smile is haunting me, your face can't be unseen. Guess I was wrong. Guess I was wrong. You have got me in a dream. Your energy is driving me crazy. You have got me in a dream. Your energy is driving me crazy. I've been up the world, and you look kinda weird. I've been up the world, and you look kinda weird. I've discovered something magical with you. Losing track of time got me in a different mood. I've discovered something magical with you. Losing track of time got me in a different mood. Now it's hard to go back to work or routine. Your smile is haunting me, your face can't be unseen. Guess I was wrong. Guess I was wrong. You have got me in a dream. Your energy is driving me crazy. You have got me in a dream. Your energy is driving me crazy. You have got me in a dream. Your energy is driving me crazy.
Got Me in a Dream van Psy Stallion. So what's the story behind this, Alban? You're the mastermind behind this song, so elaborate. Yeah, so the story behind this one is way simpler. It's just that I was in love with a girl, and let's say it wasn't very it was very one-sided, and I was in my feelings, and I just made this song as a way to get the feelings out, and that's basically it. There's sort of therapy. Did she hear the song? Sorry? Did she hear the song? Yes, multiple times. She's probably listening right now. If she didn't before, now she does. So yes. So there you go. No, that's very good. Explanations can be very extensive, very simple sometimes, but we just want to hear the stories here. And Lucas Nair, that's pretty much what the show is about in that case. And for you, Alban, you've moved to Maastricht very recently still. Yes. Started a study here this school year, but you've been making music before that, I assume. How long have you been doing this, and when did you sort of start to pick up the act Psy Stallion? So I started making music 6 years ago at the first lockdown 2020, because my dad had been making music before, also composing electronic music, and so he taught me some of the basics. I also learned some of it myself on YouTube and stuff. Mm-hmm. And I started releasing my music, I think, in December of 2020 under a different name, Waterslash, that in the meantime I'm not using anymore. I mean, it's still online, but Psy Stallion I started, I think, maybe 3 years ago, something like that, when I started actually also singing on my music. That's when I started this new project that I wanted to differentiate from the previous one, which was only instrumental music. I was going to say, I think I came across some previous work in that case, of course. So, but that's good to know the history behind it. We'll talk about the name itself too with that. But before we go to that, I also want to ask Isaiah. Isaiah, in jou, jij werkt dus rondom de muziekwereld, kan zelf echt geen muziek maken. Nee. Maar hoe heb jij dan de beslissing gemaakt van, oké, ik kan zelfs helemaal niks met muziek. Wel een beetje geprobeerd vroeger, maar dat is geen succes geworden. Maar ik wil wel de muziekwereld in. Waar komt dat dan vandaan? Het ging eigenlijk wel redelijk snel. Want als jonge jongen ging ik wel eens naar Grenswerk toe met vrienden van me. En toen kon je nog voor €20 Seven Alias en Kevin en Jazinho op het podium zien. En ik was nooit echt... Ik vond het heel interessant wat op het podium gebeurde. Maar ik dacht van, hoe komen die gasten daar eigenlijk? En toen ben ik me daar gewoon een beetje in gaan interesseren. En dan tijdens corona, toen vonden we een studio. Met iedereen die muziek maakte, gingen we daar naartoe. En toen dacht ik... Ja, dit ligt me sowieso niet. Ik ga niet die avonden allemaal in de studio doorbrengen, maar ik kan wel kijken of ik iets voor die gasten kan regelen. Ja. En toen merkte ik gewoon van, dit vind ik leuk om te doen. Oké, het regelen eromheen dus, wat dat betreft. Nou ja, en daar ben je redelijk succesvol in geworden natuurlijk. Doe je heel veel dingen in. Gaan we het zeker nog hebben in Lucas Nair. Maar eerst even een country plaatje weer. Boots Off en John Party. Lucas Nair op RTV Maastricht. Dan heb je dus vragen aan de twee gasten hier aan tafel. Stuur ze door in het Engels of het Nederlands. Maakt niet uit.
my John Party. boots off quick enough. Met Boots Off in Lucas Nair op RTV Maastricht. Well, speaking about boots off, we're sort of gonna make the bridge, as we would say here, to goggles off, because you have your goggles off right now. Yes. Or which I find very strange. But anyway, let's start with your it's strange as in you're not wearing your goggles, not the goggles themselves. But let's start with your artist name, which is Psy-Stallion. Where did that come from? Because you changed your artist name, we just heard. But what does Psy-Stallion mean? So that's also a Legend of Zelda reference to some extent. Okay. In one of the games, there is like one of the levels, which is like the hero's trials, which is called in the French version Psy-Stallion. So I thought that was interesting as like, I don't know, it's just a reference of a game I love, and it's like an interesting level. Okay. And so I just took the name, changed it a little bit to make it sound more, I don't know, more like my own name, I guess, and that's where it came from. Okay, so could combine that game reference. What's the story with the Exactly. goggles? Yeah, exactly. To be honest, well, it's just I thought it was cool. I mean, I think I got influenced by, there's a lot of French rappers which have like who have ski goggles. Daft Punk, that's not really a rapper, but they do that. Yeah, I think, yeah, exactly. At some point, I think I want to influence myself from like Daft Punk, Deadmau5, Marshmello, all these DJs who have like some sort of like mask, but I didn't want to spend a lot of money, so I just got these ski goggles that I found in my home, and I was like, oh, that looks cool. And then I did this shoot with a friend of mine, and it just became like my image. Your image. Yeah, exactly. Yeah, you should have been wearing them right now. I should have, I know. But for the people at home, so Psy-Stallion, we can see it on the screen here. But whenever he's going somewhere, being a DJ or whenever he's doing something online, he always wears the very black ski goggles. You can't see your eyes through them. But Nobody recognizes you. Yeah, that's kind of the point. Yeah. Kind of the point. Well, and now your mask is off. So now everybody knows who you are in that case. We're also taking your mask off in the song "Believe." In short, what's that song about? So Believe is a song I wrote about 2 years ago. It was when I wanted to actually do, because I had been composing music for some time and I started singing on my records, but I had never done a concert. So I wanted to do a small concert in my high school, which was at that time a big step already. I was very scared to do it. And so I think I kind of wrote that song out of motivation for myself, to believe in myself, to be able to actually go on stage and sing in front of people, which I did, and it was a great experience. There you go. Nice. That it's in your power to make your world flower. Need to believe everything you can achieve. Know that it's in your power to make your world flower. Need to believe everything you can achieve. Free from your doubts, you fly high like a bird. Like a bird. Stop overthinking, just go on, walk the world. Walk the world. Know that it's in your power to make your world flower. Need to believe everything you can achieve. Know that it's in your power to make your world flower. Need to believe everything you can achieve. Free from your doubts, you fly high like a bird. Like a bird. Stop overthinking, just go on, walk the world. Walk the world.
Believe van Psysalian. That's the kind of music we're listening to today. Also sort of makes me think about a lot of gaming music, as you said, sort of which is what influences you. Yeah, definitely. I think I've played a lot of video games growing up, listened to a lot of video game music even when I played less. So and still to this day it's a big influence. I just love it. You can hear that for sure, and well, of course, you're sort of giving advice to the listener here. Believe in yourself. The first time you sang yourself, which is very good. And giving advice to artists, that's something which Isaiah does a lot as well. Isaiah, als jij met artiesten aan de gang bent, bezig bent en ze dingen meegeeft, wat is dan een van de belangrijkste tips wat je meestal in je werk meegeeft aan al die artiesten die je tegenkomt? Ik zie heel veel artiesten die het nog eng vinden om de muziek uit te brengen. Dus ik geef altijd sowieso als eerste advies, ga nou gewoon eens uitbrengen. Zet die stap, durf dat te nemen. Maar ook ben realistisch. Ik hoor soms echt de gekste vragen voorbij komen. En dan denk ik, begin nou maar gewoon eerst even stap voor stap. Okay. Dat is echt... Dat er heel veel artiesten zijn die nog niks hebben uitgebracht, maar wel heel graag een show zouden willen doen al gelijk. En denk ik, ga nou gewoon lekker bouwen aan je portfolio. Ga lekker aan de slag en dan volgt de rest ook vanzelf wel. Ja, ik denk dat ook wel onderdeel is van jouw taak. Hè? Misschien soms... nee durven te zeggen tegen artiesten, niet? Ja, in het begin vond ik dat best wel moeilijk, maar naarmate de tijd verstreek, leerde ik wel van nee is ook een antwoord dat je soms moet geven. Ja. Maar ik ben wel altijd optimistisch, dus ik denk altijd wel mee en probeer te kijken van hoe kunnen we er een jaar van maken. Ja, precies. En waar zit dat dan een verschil dan vaak in? Van wanneer ga je ja zeggen op iets? Ja, dat heeft wel te maken van wat voor niveau staat die artiest? Kijk, als die artiest bij mij aankomt met ik heb nog nooit een show gedaan en ik wil heel graag bij een plek staan voor 1000 mensen. Ja, dan zeg ik wel altijd van nee, doe dat nou maar niet. Begin nou maar eerst met een kleinere plek voor 50 man of zo. Zorg dat je vrienden uitnodigt. En, dus dat is wel vaak een nee die ik moet verkopen. Maar dat moet je soms misschien ook... Ja, dat klinkt misschien een beetje hard altijd. En dat vinden ze misschien niet leuk om te horen. Breng je dat dan tactisch of zeg je dat gewoon pats van nee en leren daarvan? Want voor iedereen is een beetje... Leert daar anders van op een andere manier. Ja, dat klopt. Soms probeer ik het nog een beetje op een nette manier te zeggen. En soms ook wel heel straight to the point. En ik weet ook wel bij wie ik dat wel en bij wie ik dat niet kan doen. Ja, nee, maar dat is belangrijk wat je moet inschatten natuurlijk voor jou als diegene in die rol vaak. Maar ik denk dat ze van mensen zoals jou wel het meeste opsteken. Hè, en daardoor juist beter worden. Ja, ik denk het wel. Ik denk dat mensen die het werk doen wat ik bijvoorbeeld doe, dat artiesten daar heel van hebben, omdat ze iemand hebben waarmee ze kunnen sparren. Ja. En tussenpersonen zijn best wel moeilijk te vinden. Tussen bijvoorbeeld een poppodium en een lokaal talent of een opkomend talent. Ja. Dus daar moet je een beetje de middelweg in vinden, maar dat heb je heel goed gedaan. En daar gaan we zeker ook nog verder over praten. Eerst nog een plaat in Lucas Nair van Emily Ann Roberts. Whipped heet die. Hier in Lucas Nair op de vrijdagavond, wanneer we af aan het tellen zijn naar het weekend. But he don't know I got the upper hand.
Wit van Emily Ann Roberts in Lucas Nair op RTV Maastricht. Ik krijg een appje binnen van Kiona. Hey Isaiah, super trots op jou. Veel liefs. Papa, mama en Kiona. Nou, wat lief zeg. Toch wel Zit aardig. te kijken. De familie die is aan het meekijken. Leuk hoor. Ik had het linkje in de groepsapp gestuurd, ja. Kijk, dat is toch wel erg leuk dat ze aan het mee aan het kijken en aan het luisteren zijn. Vanuit regio dan? Ja, zij zijn nu bij mijn oma in Venlo, dus Kijk, lekker inderdaad. in Limburg. De Limburgse roots natuurlijk, die Isaiah zeker dan ook heeft. En vervolgens naar Nijmegen is gegaan. Omdat dat daar dan toch wat beter aansluit bij alles wat je doet in de muziek? Of hoe zit dat? Klopt. Nee, ik studeerde al in Nijmegen en toen daar heb ik eigenlijk gesolliciteerd op een baan die vrij kwam bij Pop in het Gelderland, bij Don Roosje. En die kans heb ik gelijk gegrepen. Dus super tof dat ze die functie ook hadden, want mijn roots liggen in de hiphop en dat was ook specifiek de functie talentmakelaar hiphop. Oké. En hier hebben ze dat helaas niet in Limburg. Nee, dus daar moet je dan toch al snel voor de provincie uit, wat dat betreft. Ja, klopt. Maar ik blijf altijd betrokken. Zomerparkfeest, bij Grenswijk doe ik nog leuke opdrachtjes samen met hun. Dus dat zit toch altijd nog wel diep in mijn hart. Zeker weten. En je hebt dus in Nijmegen gestudeerd. Dus ook al de muziekkant op of dan? Of hoe heb je dat aangepakt? Nee, totaal niet. Echt heel iets anders. Ik heb culturele antropologie gestudeerd bij de Radboud. Oké. En nu volg ik officieel nog een primas in politicologie. Maar ja, in de tussentijd ging ik gewoon werken. Dus ik heb ook eerst in Den Haag gewerkt bij Binnenlandse Zaken. En toen daarna nog gelijk de muziek echt in. Echt een baan daarin. Dus heel divers. Ja. Maar niks qua muziekachtergrond in educatie of zo. Nee. Nou ja, goed. Het is ook goed om breed te zijn op allerlei spectra natuurlijk. Zeker weten. Het is echt wel verbonden met elkaar hoor. Zeker weten. Ja, zeker. Dus je kunt wat dat betreft allerlei verbanden leggen. Alban, we're talking about his studies. He did all sorts of different studies for which are not necessarily connected to the music. I think that same goes for you pretty much, right? Because you do international business here in Maastricht. Why not like the conservatorium, which is also in Maastricht, so you could have studied there as well? Yeah. Well, I think I always knew I didn't want to study anything in music because for me, until now at least, music has been something that I really keep as a hobby and not as my main career. So in this regards, I didn't see the point to go study music, and I just wanted to keep it like as a side project, let's say. Is there something from music education in Luxembourg that's popular? There is. Not that I know of at uni level, but there's a lot of local small music schools. Also, there's a conservatorium in Luxembourg City, the capital, and I know a lot of younger artists who are popular in Luxembourg right now are actually studying at the conservatorium while they are at high school. So I guess, there is. If you could, if you wanted to, you could. For that example, yes, of course. All right. Well, we're gonna move on to Morgan Wallen, 20 cigarettes in Lucas Nair. 20 cigarettes, and I lit me one on that redwood deck on the Montbriand. She was with her friends, left them standing there. There was more than smoke in that summer air. We burned two while she told me about her hometown. She was drinking Tito's, said I better slow down. I was like, hell no, I ain't drinking by myself, no. Said she loved my accent, so I kept talking. Reached for the pack on the table by my wallet. We tore off the light the night we had left. With 13 cigarettes, and I lit me one with the windows cracked in my old half-ton, singing take me home on them country roads. So I turned off on one, then next thing you know, we had a beer bottle looking like an ashtray under that full moon. She was about halfway naked in my truck bed, so I helped her with the rest. She was saying my name, barely even knew it. We were both lying, said we never do this to the music of the wind through the woods. Cigarette laying on our backs. We were out of breath. We both took a drag.
blew it in the sky. She was gone like that. One hell of a night, one hell of a pack. Lucas on Air. Lucas Le Jeune. If my broke heart could write a letter, I'd find a pen and paper and pour it out. How I'm hurting now. Then I'd scribble, I won't miss you. I'd paint a pretty picture about moving on. Yeah, moving on. I could send it to you now, but it wouldn't mean a thing till I drink my weight in whiskey and I'm the man there on that page. When you see me, girl, you won't recognize me. You probably walk right by me like some stranger on the street. I'll be smiling like I was before goodbye. Girl, I swear you won't believe it when you see me. Well, I just bought me a new truck. I couldn't drive that old pickup with your memory right next to me. And I'm taking me a long trip, someplace I ain't been yet, but I'll be back sometime. Oh, and I'll be fine. When you see me, girl, you won't recognize me. You'll probably walk right by me like some stranger on the street. I'll be smiling like I was before goodbye. Girl, I swear you won't believe it when you see me. When you see girl, you won't recognize me. You probably walk right by me like some stranger on the street. I'll be smiling like I was before goodbye. And girl, I swear you won't believe when you see me. Zektor when you see en When You See Me. Sluit het eerste uur van Lucas Nair alweer af, maar geen zorgen, want we hebben nog een tweede uur te gaan bij Lucas Nair. I hope you're liking it a bit so far, Alban. Oh yeah, definitely. It's what you expected yes. so far. Yeah. That's good, because you guys are getting to know each other very well as well, right? So Yeah, really, yeah. I'm very curious when your first album is releasing. Oh, that's a good question. Well, what's the answer? It might... I don't have plans yet, but it might be in the next years. It will come. Yeah. Nice. You definitely have a lot of new songs still on the shelf, as we would say. Oh yeah, for sure. So it could actually be, if I want to, it could be soon. Okay. So it might be soon, if I get convinced, let's say. How many songs are still on the... you're still working on right now? My workflow is a bit chaotic, so a lot of songs, but that are not necessarily at the same state. But I would say probably serious songs
3 or 4 maybe, something like that. Right. Well, that's already half an album at least. Yeah. So you can make an EP from that, and then maybe later on you can release an album too. Yeah. So we'll stay in touch about that for sure. Maar we gaan er nog een heel uur over hebben de komende uur bij Lucas Neer. Want van 8 tot 9 zijn we nog live. Heb je vragen aan de heren hier aan tafel, aan Azea, aan een album? Stel ze vooral via WhatsApp 06 1304 8885. Of laat een comment achter op socials. Tot zo. Vanuit de hoofdstad van Limburg is dit RTV Maastricht. Met nu het nieuws van 8 uur. Dit is Ewald van Liemt met het radionieuws. De Verenigde Staten sturen nog 2200 extra militairen en oorlogsschepen naar het Midden-Oosten. Volgens Amerikaanse media gaat het onder meer om het aanvalsschip USS Tripoli met ruimte voor ruim 20 F-35 gevechtsvliegtuigen. Het militaire commando in de regio zou om die extra versterking hebben gevraagd. Die zogeheten Marine Expeditionary Unit kan snel zelfstandig opereren met infanterie, helikopters en voertuigen. Daarmee kunnen de VS sneller ingrijpen op zee of diep landinwaarts. Gemeenten mogen zelf regels maken voor het gebruik van staalslakken, dat benadrukt Milieustaatssecretaris Bertram. Landelijk geldt er al een tijdelijk verbod en een vergunningsplicht omdat die staalslakken giftig kunnen zijn. Bertram ging hierover in gesprek met de Vereniging van Nederlandse Gemeenten. Sommige gemeenten dachten dat ze door het Rijk werden beperkt in het maken van lokale regels. Maar de staatssecretaris bevestigt dat gemeenten wel bevoegd zijn om lokale voorschriften voor bouwstoffen te maken. Koning Willem-Alexander heeft naar aanleiding van de oorlog in Iran de afgelopen dagen gesproken met de staatshoofden van Qatar, Jordanië en Oman en met de kroonprins van Koeweit. De gesprekken zijn bedoeld om steun en solidariteit te tonen, zegt de Rijksvoorlichtingsdienst. Het Jordaanse Hof bevestigde het telefoontje met koning Abdullah. Ook de sultan van Oman zegt te hebben getelefoneerd met de Nederlandse koning. De komende dagen belt Willem-Alexander nog meer staatshoofden in de regio. En de Braziliaanse oud-president Bolsonaro ligt weer op de intensive care in een ziekenhuis in Brasilia. Volgens zijn zoon moest hij in zijn cel hevig overgeven en had hij rillingen. Artsen melden dat Bolsonaro acute longklachten heeft. De oud-president zit een gevangenisstraf van 27 jaar uit voor het beramen van een staatsgreep na de verkiezingen van 2022. De Braziliaanse regering heeft een Amerikaanse functionaris de toegang tot het land ontzegd die Bolsonaro wilde opzoeken, omdat de Braziliaanse minister van Volksgezondheid de VS niet in mag. Het weer vanavond en vannacht overwegend bewolkt met her en der wat regen en in het noordwesten kans op onweer en wat hagel. Vannacht is het een graad of 4 bij een zwakke tot matige zuidwestenwind. Morgen krijgen we een bewolkte dag met soms een bui bij zo'n 9 graden. Tot zover het radionieuws. De ster van de stad altijd dichtbij. RTV Maastricht. Je luistert naar Lucas On Air. I got a feeling that this broken heart of mine is gonna stay with me longer than she did. I'm on the wrong side of moving on, counting every minute till the crack of dawn. There's a upside of letting go. I ain't there yet, but all I know is I got a list of songs my hurt won't let me turn back on unless I let the whiskey be the DJ. Too many county roads these good years used to drive her on, so now I keep on running on the highway. They say time gonna heal the pain. Every cloud runs out in rain. But I got a feeling that this broken heart of mine is gonna stay with me longer than she did. All them could haves and should have beens ain't gonna help bring her back again. Yeah, round here everything I see is tied up tight to a memory. Yeah, I got a list of songs my hurt won't let me turn back on unless I let the whiskey be the DJ. Too many county roads these good years used to drive her on, so now I keep on running on the highway. They say time gonna heal the pain. Every cloud runs out in rain. But
Johnson in Lucas Nair op RTV Maastricht. 13 maart 2026. Welkom terug. Tweede uur alweer hier. En we gaan er nog een uurtje tegenaan voordat het weekend voor de deur staat. Alban en Isaiah te gast vandaag. Het is een gemixte show tussen Engels en Nederlands. Maar goed, dat is wel redelijk normaal hier in een internationale stad als Maastricht. Dat is natuurlijk. Dus alle talen zijn wat dat betreft van harte welkom. You guys are liking it so far. That's what I already asked. Yes, but, yeah. we're already getting some nice comments from viewers you took with you. Hello, we're Alban's buddies and we want to let you know we are so proud of our man. Thank you for doing this. All the love from the peeps at Kaleido. Good luck with the rest of the show. The peeps at Kaleido, you have to elaborate a little bit. Very nice of them, of course. Yes, it's a student association. I was there just before coming here, and so I told them, if you want to tune in, and nice. So yeah, that's really nice. That's very sweet of them, of course. En we krijgen ook een hele lokale vraag binnen wat dat betreft dan van Lois. Vraag voor Isaiah. Wat vind je het leukste aan je werk en wat houdt het zo leuk? Dus we hebben al misschien al een beetje van die vraag beantwoord, maar het extra daarbij is, wat houdt het zo leuk? Want je doet heel veel, Isaiah. Ja, leuke vraag, Lois. En ik denk, juist al die verschillende dingen maken zo leuk. Je bent elke dag gewoon met iets anders bezig. Dan is het weer iets voor zomerparkfeesten, dan is het weer iets voor Don Roos, dan voor Poppunt. En bij Poppunt lopen zoveel talenten rond met allerlei verschillende vragen dat je eigenlijk gedwongen wordt om elke keer wel iets nieuws te doen en creatief daarin te zijn. Dus ja, die diversiteit vind ik denk ik echt het leukste van mijn werk. De afwisseling erin, wat dat betreft, ja. Nee, zeker, dat kan ik me voorstellen. En je geeft ook aan dat een van je specialiteiten is wat dat betreft het financiële plaatje van de muziekwereld eigenlijk. Hè? Dat je daar ook wel wat meer van weet dan... Nou ja, ik denk dat je er meer van weet dan de artiesten zelf. Ja, ik ben heel slecht met costings. ik zit op het randje van de dyscalculie, maar wat betreft subsidies en zo weet ik altijd wel de wegen naar de geldpotjes te vinden voor artiesten. Mm-hmm. Dus ik denk dat dat wel heel behulpzaam kan zijn voor artiesten, omdat zij weten vaak dat die mogelijkheden er zijn. Ja. En ze kunnen echt helpen met stel je voor je wil een album opnemen. Like if you want to record an album, there is like money here to fund that. And so you don't have to get it out of your own pocket. And that helps a lot. And Isaiah knows a lot about that, so you have to stay friends with him. Yeah. Maar ja, dat is wel iets waar veel artiesten gewoon helemaal niet aan denken misschien. Nee, hè? Zeker niet. Want de meesten denken, ik moet optredens doen om geld te verdienen. Of heel veel streams en views en dat soort dingen. Maar als jij een tof plan hebt en je komt er gewoon even financieel niet uit, dan zijn er of lokaal in je eigen dorp of stad, of in Limburg, of in noem maar op landelijk, zijn er gewoon heel veel mogelijkheden om je project te financieren. Ja. En het enige wat jij dan doet is ze daar naartoe sturen en zeggen succes ermee? Of? Nee. Ik stuur ze er wel naartoe en ik kijk ook inhoudelijk van je moet wel zelf je visie op papier zetten, je moet wel je plan zelf opschrijven, maar ik kan wel even kijken van waar zitten nou die kleine, waar kunnen we nou een beetje tweaken dat je plan wel meer kans maakt dan. Want ja, er zijn bijvoorbeeld, als je voor één persoon plek hebt voor zo'n potje en dan melden 40 mensen zich aan, dan moet je wel competitief wat dat betreft. Zeg maar. Ja. Dus daar help je ook nog een beetje daar mee. Help ik dan wel mee. Alsof je nog niet druk genoeg hebt wat dat betreft natuurlijk. Maar het is gelukkig onderdeel van mijn baan. Dus, dat scheelt inderdaad. Dus, en krijg je betaald. Dat hoort er ook gewoon bij. Ja. En dat is een hele dankbare taak wat dat betreft ook. Zeker. Dat is er natuurlijk ook wel zo. Zeker. Tweede uur van Lucas Nair is begonnen. En we gaan door met Gary Allen. Nothing on but the radio. This is a long night, 'cause I've never felt one so right. Each look into your eyes I'm falling a little more and more. Looks like we started us a fire, wrapped up in flames of desire. With every touch they're burning higher. Two shadows dancing on the wall, with nothing on but the radio. Feel the music playing soft and slow. You and me and the lights down low, with nothing on but the radio. Fall asleep here in the moonlight. Entangled sheets will be here all night. And when we wake up in the morning, we
stay like this all day. Two people meant to be together, two lovers dreaming of forever, and it just keeps on getting better with every tender little kiss and nothing on but the radio. Feel the music playing soft and slow. You and me and the lights down low, with nothing on but the radio. Two people meant to be together, two lovers dreaming of forever, and it just keeps on getting better with nothing on but the radio. Feel the music playing soft and slow. You and me and the lights down low, with nothing on but the radio. You and me and the lights down low, with nothing on but the radio. Lucas on Air, gepresenteerd door Lucas Lejeune. Dixie cup martinis, second one's a freebie. Happy Friday afternoon. That neon sun's rising. I'm sitting here admiring the summer dress that's shining through. Had just enough to tell you the truth. Don't wanna scoot the boots with nobody. Get straight tequila drunk on nobody. Wrap these arms around nobody. Nobody but yours. Don't wanna shadow dance with nobody. Slide some cotton off of nobody. Don't wanna wake up kissing nobody. Nobody but yours. Honeysuckle talking, last call old Milwaukee. Out there to a checkered cab. Beeline to your condo, Conway on the stereo. Girl, I'd love to lay you down, down, down. Don't wanna scoot the boots with nobody. Get straight tequila drunk on nobody. Wrap these arms around nobody. Nobody but yours. Don't wanna shadow dance with nobody. Slide some cotton off of nobody. Don't wanna wake up kissing nobody. Nobody but yours. Don't wanna hold nobody. Lay eyes on nobody. Love up on nobody. Don't wanna scoot the boots with nobody. Get straight tequila drunk on nobody. Wrap these arms around nobody. Nobody but yours. Don't wanna shadow dance with nobody. Slide some cotton off of nobody. Don't wanna wake up kissing nobody. Nobody but yours. Don't wanna wake up kissing nobody. Nobody but yours. Blake Shelton, Nobody.
in Lucas Leer op RTV Maastricht. Nou, we hebben wel echt nu gewoon mensen te gast. Er zit niet niemand. Namelijk Isaiah en Alban zijn vandaag te gast bij Lucas Leer. This is always the part of the show where we sort of talk about collaborations, other sort of put the overview of the Limburg music scene in perspective. Well, Isaiah can do that very well. But we'll start off with your hardest decision, Alban, because one of your songs is going to be Song of the Month. That's the English version. It's not as nice as in Dutch. In the Dutch we call it Plaat van de Maand. Sounds a little bit nicer. Yeah. Not many things sound in Dutch nicer, but this one does. Which means one of your songs will be like in the playlist for 4 consecutive weeks. Which one of your songs is it going to be? I think it has to be Fleur Bleue. Fleur Bleue? Yes. Okay. Well, obvious decision, but not the wrong decision, of course. It's your decision. The song we already listened to 7 December, but also today in the show about to kick off. So very good. We wrote that down for sure. Are there any other artists you work together with? Because you sing the lyrics yourself most of the times, the vocals, as we would say, which is quite unique in your genre. I think a lot of people in your genre just take samples and work with that. You sing it yourself, but do you work together with other people in your network? Yeah. So I have back in Luxembourg. I haven't for now here, but I have plans to collaborate with other students in the future. Like, to be more precise, I want to build up some sort of songwriting association club where people can come together, and then there I would like to collaborate with other students, be it Dutch or international, doesn't matter, who live here and would like to make songs together. So that's good. No collaboration yet, but it's yet to come. Coming. And how serious is that idea for starting that club? I think it's for now it's still only ideas, but I'm really passionate about it, so it is a really serious idea in my mind. So if you're looking for money, you can call me. Yes, thank you. Well, I mean, you should get involved with your school as well. I think society will love that, as they run the conservatorium here. So yeah, that's I think true. they have a lot of attention for that. So sounds good then. So Plaat van de Maand, that's a song we play every month for 4 weeks consecutive. And this month it is Still Dreamin' van Seal is Plaat van de Maand. Combineren talen gewoon. Je luistert naar Lucas On Air. Hey, ik ben Seal en dit is mijn liedje Still Dreaming. Nu Plaat van de Maand bij Lucas On Air. Scotch and weed aren't things that I need. Just to be with you is all I ever want to do. With those sweet eyes you made me realize that no one from above could ever tear us apart. Stories in love songs could heal bitter
Still Dreaming van Seal als plaat van de maand en Lucas Nair. And now we're gonna put you guys on the spot, or maybe Alban in particular in that case, because this is more in your style. We're gonna talk about The Battle, which is two artists who have been a guest on Lucas Nair before, will be played now, and you can listen to it, and you can say, okay, this song I like the most because of whatever reason. Ooh. And then that song is in the playlist next week. I think, of course, Isaiah can give his opinion about it as well. We have Ditch the Volume and Nice to Meet You, and Don't Skip It, Keep Your Head Up. Does it say anything to you? Or like, do you ever heard about the names? No? That's good. That's fine. Because that way you can sort of give your objective opinion, but also explore what else kind of music the Limburg scene has to offer. Als ik me dan op jou richt, Isaiah, als jij zo naar de Limburgse artiestenwereld kijkt, en het misschien ook nog een beetje met de rest van Nederland vergelijkt, want dat krijg jij dan ook wel weer mee, hè? Vanuit Gelderland, maar ook van de rest. Wat vind je dan over het algemeen van de Limburgse muziekscene? We hebben echt wel een bruisende scene, hoor. Ik denk zeker lokaal, en ook dat festivals lokaal plek geven aan die artiesten. Ik vind het altijd wel jammer om te zien dat veel artiesten die hier een carrière beginnen op te bouwen, toch denken van, hey, ik moet verder het land in, want daar is het te doen, zeg maar. Ja. Maar als je hier kijkt bijvoorbeeld wat voor festivals we hebben en de kansen die daar liggen voor artiesten, denk ik van, jullie kunnen ook lekker hier lekker aan de slag. Maar nee, er lopen zeker veel jonge talenten rond. Sommigen echt onder de radar, maar dat je toch wel denkt van, we hebben echt wat talent rondlopen, rauw talent, ja, zeker. Okay. Dus aan de andere kant misschien onderliggende gedachte van, je hoeft niet meteen verder dan Limburg te denken. Speel eerst Limburgers dus uit. Ja, precies. Ja. En sommigen kunnen dat heel goed. Ik bedoel, Jontana bijvoorbeeld, we hadden het er net even over, die doet alles in een dialect. En die heeft toch volgens mij Paradiso die show gehad, als ik het goed heb. En die haalt toch miljoenen luisteraars met voornamelijk een fanbase die in Limburg zit. Ja, dus, zeker. Het kan wel gewoon, hè, als je het maar goed aanpakt wat dat betreft. Als je de doelgroep maar goed kent voor je muziek. Dat denk ik ook, en dat betreft. Dus nee, zeker. We gaan luisteren naar twee artiesten die in het verleden te gast zijn geweest bij Lucas Nair. Ditch the Volume en Nice to Meet You. En daarna Don't Skip met Keep Your Head Up. And try something new. And try to find someone else. But I'm used to you. Baby, I was thinking about the other day, that the silence between us had a lot to say. And now I know a long while, you're the reason that I loved life, but you kept me from falling sometimes. I guess I'm not okay. It was nice to meet you. Just let my loneliness feed you. I will never go back to the place where we met, 'cause I'm full of regret and I can't get you out of my head. It was nice to meet you. Just let my loneliness feed you. And babe, I already knew that you found someone else. Now I wish you well, and I'm trying to move on. Was wondering, how could I be so blind? 'Cause this world had opened up to me, wasn't even hard to find. I didn't even notice, I swallowed all my pride. And when I heard that you found someone else, I knew I was dead inside. And now I know a long while, you're the reason that I love life, but you keep me from falling all this time. You make me feel okay. I know it's been a long while since I realized that I love life, but you keep me by your side. You make me feel so safe. It is nice to meet you. Don't let my loneliness feed you. And I hope that you know I just want to go back to the place where we met, 'cause I can't get you out of my head. It is nice to meet you. Don't let my loneliness feed you. And I just want you to know that I found someone else, and I'm doing well now that I've moved on. It is nice to meet you. Don't let my loneliness feed you. And I hope that you know I just want to go back to the place where we met, 'cause I can't get you out of my head. It is nice to meet
Lucas on Air. Lucas Le Jeune. I tried to be a king, I tried to be a clown, but no one ever laughed, no one ever bowed. I knew I had to turn my life around. When I couldn't fix myself, I tried to change the world. Didn't know, I only had to sing the words. People listening to something they had never heard before. Whoa. One day you'll figure it out. No need to hurry, just take it slow. Give yourself time enough to grow. When you're feeling low, keep your head up even though things come down like dominoes. Put your hands up, there you go. Keep your head up, gotta keep your head up. I tried to be a friend, turned out to be the fool. Don't wanna play these games, don't understand the rules. No one ever showed me what to do. When I couldn't change the world, I tried to fix myself. Didn't realize that I was calling out for help. People reaching out their hands like I was someone else, you know. One day you'll figure it out. No need to hurry, just take it slow. Give yourself time enough to grow. When you're feeling low, keep your head up even though things come down like dominoes. Put your hands up, there you go. Keep your head up, gotta keep your head up. Keep your head up, gotta keep your head up. I tried to be a king, I tried to be a clown. But no one ever laughed, no one ever bowed. Keep Your Head Up van Don't Skip als tweede in the battle. Yo, you listened to very carefully album. What's your opinion? What's your vote? Of course, you can cast a vote for which one's going to be the playlist next week. Yeah, so as much as I like the second one, I preferred the first song. I think the musicality, it just spoke to me a bit more. Also the end, which was kind of unexpected, the big climax at the end, I really liked. As well You're as also with the climaxes in your kind of songs, eh? Builds it up and then with a like sort of a release or something like that. Exactly. So. I think it just felt familiar, and also the lyrics I liked a lot. So Okay. the first one wins. Dit is de volume, Nice to Meet You. Well, first one wins for you. Jij, Isaiah, welke kies jij? I totally agree with you. Ik denk de eerste is wel, spreekt bij het meeste aan. Lekker vrolijk en ik weet niet, ik denk als dit op een podium gezongen wordt, dan denk ik ja, dan, je tovert wel bij iedereen een lach op het gezicht. Okay, Ja. well, there you go. So 2 votes for Nice to Meet You from Digital Volume. But the listeners at home can vote as well on Instagram at lucas.onair and stories which one of these two needs to be in the playlist next week. Up to you. So moving on to Got What You Wanted, one of your songs, Albin. Is this also the love kind of song, or is that a subject you often write about, or what's this about? Well, it is, but this one it's kind of different because it's originally not my song. It's a remix from a Luxembourgish song. So it doesn't have many, like the lyrics are kind of chopped up, so it doesn't mean much anymore. But you put your own sauce on it, as yeah, we would exactly, say. Definitely. Translating all sorts of Dutch sentences here, but you sort of give your own style on a very famous Luxembourgish song, then, or? I would say quite famous, yeah.
Like the song itself, I don't know, but the artist definitely is one of the most famous in Luxembourg. Well, one of the remixes then from Psy-Stallion. Oops, that's the wrong button. Let me see what I can do. Should be here now. Yep. All right. Got What You Wanted from Psy-Stallion en Lucas Nair op RTV Maastricht. You asked for more, you asked for less. You craved for order in this mess. You wanted this, you wanted that. And when you got it, you got sad. Now you love. I got what he wanted. Now you don't what you got. I got what he wanted. Now you don't what you got. Feared the worst, hope for the best. And you got more you've ever guessed. You reached your goal, but it's an empty place. And now you worry how to fill this space. Now you know I got what he wanted. Now you don't what you got. I got what he wanted. Now you don't what you got. I got what he wanted. Now you don't what you got. Got What You Wanted van Psy-Stallion, de remix-versie dan natuurlijk. In Lucas Nair op RTV Maastricht. Ja, je krijgt veel vragen binnen, IC. Je bent populair, dat is alleen maar goed natuurlijk. Want je doet natuurlijk ook veel, hebt veel petten op. En bent gewoon een cruciale speler in Limburgse of de rest van Nederland muziekscène. Want zonder jou eigenlijk geen artiesten natuurlijk. Maar dan krijg ik nu al een goede vraag binnen. En dat is namelijk van Kevin. Welke 3 tips geef jij nou mee aan artiesten? Echt specifieke tips. In de zin van, we hebben straks natuurlijk wel wat van een soort advies geef je ze mee. Nou, dat is, ga even wat meer uitbrengen. Ga wat meer meters maken voordat je bij mij komt aankloppen. Maar als je nou gewoon een artiest 3 dingen mee moet geven, wat zijn dan de 3 belangrijkste dingen waar ze op moeten letten? Als je wil dat je muziek geluisterd wordt, ga sowieso langs bij initiatieven zoals een Lucas On Air of andere. Dat kan alleen maar onderstrepen. Ja, zeker, precies. Dus zoek zulke plekken op waar je je muziek echt kan promoten. En zodat het ook echt bij de luisteraar terechtkomt. 2, in plaats van dat je per se een eigen show wil doen, kijk of je ergens support act kan zijn. Kijk gewoon in je eigen stad of in de regio van, bijvoorbeeld, ik maak rap en ik zie dat Hef bij Grenswerk staat, maar hij heeft nog geen support act, geen voorprogramma. Check dan gewoon even of je dat zou kunnen doen. Wie weet, er zit daar een mogelijkheid tussen. En 3 is,
We hadden het er net al over, maar die subsidies zijn echt iets wat ik wil benadrukken. Van, kom je geld tekort? Check vooral gewoon bijvoorbeeld een pop in Limburg, in Limburg specifiek. Of een programmeur of iemand die iets met talentontwikkeling doet in je stad. Waar de mogelijkheden liggen om je projecten te financieren. Want dan kun je bijvoorbeeld werken aan het album waar je zo graag aan wil werken. Of dan kun je toch echt die extra mooie beelden schieten die je zou willen voor je Instagram. En hoe belangrijk is het dat... you want to ask a question, Alban? Oh, no, I was wondering something, which is a very basic question, but just what are the genres of the artists that you manage mainly? Because I was a bit curious about that and still don't know. The genres of the artists that you manage. I think he has a very diverse portfolio. Yeah, first I started off with hip-hop a lot and then R&B also plays a big role. But now I work with a DJ who's fully into house. So, but I got a lot of pop artists and whatever you can imagine. Okay. Yeah. Everything is welcome on that part as well. Yes, right? definitely. Okay. Maybe also more in the genre. Sicilian is in, Alban is in, of course. We'll play some more music of that as well. Maar eerst nog wat bekende countryplaten. Dit is misschien wel de bekendste van Russell Dickerson. Every Little Thing, hier in Lucas on Air op RTV Maastricht. En heb je vragen? Laat vooral een comment achter. Baby, she's Alabama, a Dixieland delight. Kissing me like molasses, slow and sweet, just right. She's an endless all year summer, yeah, sunshine 365. But when she forgets the punchline, it still gets me every time. 'Cause I love every little thing about her love. And just a little ain't enough. I gotta get her, need a little more of what she does. I'm all hung up, 'cause I love every little thing about her love. Yeah, she's Seattle and Sonoma, runs on coffee and red wine. Easy like Sunday morning, wild like Saturday night. She's 24 karat goodness, and angels all I see. She dresses up for everything, but she only dressed down for me. And I love every little thing about her love. And just a little ain't enough. I gotta get her, need a little more of what she does. I'm all hung up, 'cause I love every little thing about her love. Yeah. Baby, she's Alabama, my Dixieland delight. She's everybody's dream girl, but she's all mine. And I love every little thing about her love. And just a little ain't enough. I gotta get her, need a little more of what she does. I'm all hung up, 'cause I love every little thing about her love. About her love. Russell Dickerson in Lucas on Air. Met Every Little Thing dus. En we gaan nog even in verder gesprek met Isaiah die te gast is bij Lucas on Air. Ook Alban is nog steeds te gast. En we naderen de laatste 20 minuten voordat we het weekend alweer voor de deur staat. Maar Isaiah, je hebt net 3 hele goede en fijne tips gegeven die ik veel ga delen met de rest van de artiesten die hier aanschuiven bij Lucas on Air. Voornamelijk die eerste, heel goed. Ja, ze mogen me altijd een berichtje sturen met vragen als ze dat... ze kunnen mij gewoon persoonlijk benaderen ook. Ja, en dat is alleen maar goed natuurlijk. Hoe belangrijk is het dan als ze zoiets doen? En ook misschien in de rest van de muziekwereld, dat ze vriendelijk zijn. Het klinkt misschien een hele gekke vraag, maar hoe belangrijk is dan die vriendelijkheid van ze voor jou? Voor mij is het wel belangrijk hoor, want
Geef je mij respect, dan geef ik je ook respect terug. Maar ja, het is niet vanzelfsprekend dat ik ergens in mijn week tijd vrij voor jou ga maken als het bijvoorbeeld niet netjes gevraagd wordt. Ja. Maar ben je heel beleefd en kom je met een leuke vraag, dan sta ik er altijd voor open om je gewoon te helpen. Maar ja, ik bedoel, als jij iemand een vreemde een vraag gaat stellen, dan is het ook niet dat je iemand commandeert, maar meer iets netjes vragen. Ja, iets zeker. Ja. Maar ik bedoel er ook meer een beetje te doelen op, we hoeven geen namen te noemen in de zin van, maar je gaf bijvoorbeeld aan van iemand stuurde me laatst een bericht om 2 uur 's nachts. En artiesten die al een beetje voor het meeste verwachten, maar nog niet zoveel hebben. Of voor een dubbeltje op de eerste rij willen zetten. Dat soort algemene dingen allemaal. Ik zeg niet tot iedereen dat heeft. Maar ik zeg wel dat ik dat soms ook wel een beetje herken in mensen. Ja, maar dat zul jij ongetwijfeld ook zien. Maar ja, hoe denk je daar dan dingen. over? Dat is eigenlijk niet zo goed voor ze, toch? Dan moet nee, je zeker niet. juist niet doen. Nee, zeker niet. En het is ook gewoon, ik negeer het dan vaak. Ik bedoel, we hadden het er net al over dat ik heb wel eens een appje gekregen 2 uur in de nacht op een zaterdag. Ja, dan ben ik ook niet aan het werk. En als het dan helemaal op een rare formulering is, dan probeer ik dan sla ik dat vaak wel over, hoor. Of ik kreeg laatst een DM van iemand die zei, yo, wanneer show dan? Dan denk ik, ja, dat werkt niet. Nee. Dat werkt niet. Nee, dat kan ik niet verkopen. Nee. Maar in de zin van, kijk, heel veel mensen denken daar niet over na. Maar dat zit in kleine dingen wat het verschil kan maken voor een artiest wat dat betreft. Hè? Dus... Ja, zeker. Je moet beseffen dat heel veel mensen, of je nou programmeur bent bij een poppodium of festival, of je bent boeker bij een boekingskantoor, die krijgen zoveel mailtjes binnen op een dag van artiesten. Dus die kijken daarna? Die kijken er wel naar, ja. En als het niet professioneel overkomt, dan... waarom zouden ze dan naar kijken? Want hebben ze zelf ook niks aan. Ja, zeker. Dus wees vriendelijk en wees professioneel. Zeker. Na alles buiten gaan. En dat is de tip die we ook meegeven natuurlijk. Dus wat dat betreft een hele inhoudelijke en goede show voor iedereen die aanschuift bij Lucas Nair. Maar gelukkig, het absolute merendeel, 99,5% is gewoon super vriendelijk en professioneel. Zeker weten. Alban, you're gonna announce your next song, Ma Melody in Luxembourgish. Yes. So here you go. Mijn melodie, dat next lied vom Project Voices of Hermes Zinde op Lucas Nair. Dat geht het. À écouter les sons de la pluie, dans la nuit, assis sur mon lit, mon cerveau, chaque se remplit, dans la nuit, assis sur mon lit, à écouter les sons de la pluie, dans la nuit, assis sur mon lit, mon cerveau, chaque se remplit. Yeah. Quand tes yeux croisent les miens, tu s'illumines, comme une note qui s'élève dans l'abîme, ta voix résonne, douce mélodie, tu es le refrain qui chante ma vie. Quand le silence là je te devine, comme une harmonie qui ne jamais ne décline. J'aurai mon voûte, rythme de mon cœur, tu es le tempo de toutes mes heures. Tu es ma musique, mon souffle, ma danse. Chaque note vibre de ton existence. Quand je t'écoute, le monde s'efface. Tu es la symphonie qui guide ma trace. Dans l'univers, tu es mon accord parfait. La chanson d'amour que je veux chanter. Dans la nuit, assis sur mon lit, à écouter les sons de la pluie. Dans la nuit, assis sur mon lit, mon cerveau, chaque se remplit. Dans la nuit, assis sur mon lit, à écouter les sons de la pluie. Dans la nuit, assis sur mon lit, mon cerveau, chaque se remplit. Dans le studio en Saint-Thomas, je rappe aussi vite que sur un T-Max. Quand je me lance, y'a plus rien qui m'arrête. Ma bouche cause plus se fait qu'une allumette. Attention aux alertes incendies. La flamme entre nous, je l'ai ressenti. Pas que je cause une panique générale. Tout ce que je veux, c'est un son pas mal. Mes paroles embêtent toute la foule. Sorti sur scène, je me défoule. Après le show, je suis tout à toi. Nous deux ensemble sera sous un toit. Ta mélodie me fait déclencher. Si on se quitte, je vais tout casser. Si on se quitte, je vais tout casser. Si on se quitte, je vais tout casser. Yeah. Yeah, and again, the nice gaming influence here in Alban's music. Completely announced in Luxembourgish, but in Dutch or in English, please. What's this song about, in short? Yeah, so this song is a collaboration with a friend from high school, and he wrote the lyrics. And basically, he is rapping, singing about like he
he's confessing his love to a girl, but also at the same time confessing his love to music, and kind of gets like entangled in one thing, and also in some parts rapping about being on stage and like setting the crowd on fire and just the life of a stage artist. There you go. So that's another song. We have a few more from you on the playlist, so we'll definitely get to those for sure. But you were just talking about Luxembourg here on with Isaiah and how the country is and how you moved from there to here. But yeah, talking about Maastricht, how do you've just moved here, pretty much started the school year in general. How do you like it here so far as an international student? It's a very international city. Yeah. So. Oh, great! I love the city. I think I only had like 1 week where it was a bit complicated to get used to it, and then I found the student association we were talking about earlier, Kaleido, which became my home away from home, and that really helped me like get settled in the city, and now I just love it. I still go to Luxembourg quite often, but I'm really happy to go back, but I'm also like even more happy almost now to come back here and like have the people here. So it feel like home. Yeah, definitely. If you had to choose Luxembourg or Maastricht. Are you gonna stay here? I might. For now I really can't tell. But for like if I right now had to choose, I would say Maastricht, because it's still like new, and I could go back to Luxembourg later. Yeah, nice. Oh, absolutely, of course, and we'll talk about it a little bit more coming up. First, we have a very famous song from Paisley, Riverbank, hier in Lucasner op RTV Maastricht. Well, I won $2 on a scratch-off ticket, so I went back to the counter and I bought 2 more with it, and I won $10, and that was just right. So I bought a 6-pack and a bag of ice. You know, even if our ship came in and this is all we got, it ain't like we really need $1 million yacht. 'Cause we got an inner tube, we got a trailer hitch, we're near the river and far from rich, but we have got each other and gas in the tank. We're laughing all the way to the riverbank. Still, can you imagine if we ever struck it? I'd go shoot tequila, take a lime and suck it, and we'd tell our bosses they can do the same. We'll find a big cruise ship and buy the whole dang thing. We'd sail around the world and go to shore in a dinghy, but till that dream comes true, why don't you grab your bikini? 'Cause we got an inner tube, we got a trailer hitch, we're near the river and far from rich, but we have got each other and gas in the tank. We're laughing all the way to the riverbank. However it goes, whatever happens, we got it made in these shades. 'Cause baby, we can float behind the boat, or we can ride away. We got an inner tube, we got a trailer hitch, we're near the river and far from rich, but we have got each other and gas in the tank, and it's a beautiful day. We're laughing all the way to the riverbank. Brad Paisley, Riverbank. En Lucas Neer op RTV Maastricht. We hebben nog een paar plaatjes. We have one more song from you, album. And we have one more difficult question for Isaiah. I've asked him quite a lot of difficult questions so far.
Maar Isaiah, we hebben natuurlijk gehad over je veelzijdige en zeer interessante baan. Ik vind het zelf eigenlijk ook wel leuk. Want ik heb elke keer wel artiesten te gast. Ja. Alleen het is ook een hele andere invalshoek wat dat betreft. Ja. Dus ik vind het ook wel interessant om eens een keer wat andere... veel mogelijkmakers rond hoor in het werkveld. Zeker. Mensen die achter de schermen... Ook al vaker dat soort mensen te gast gehad. Rick Derks, Martijn Belvlam. Ik weet niet of de uitspraak goed is, maar in elk geval. Dat soort mensen vind ik ook wel leuk om eens een keer vaker in de show te gast te hebben. Dat is alleen maar goed. Maar ook voor jou, je hebt veelzijdig, je doet het allemaal graag. Maar wat is nu misschien iets minder leuks aan je baan? Van alle dingen die je doet dan natuurlijk. Maar... Ja, die DM's die je krijgt laat in de nacht en een weekenddag. Nee, ik denk... Daar kies je niet zelf voor. Van de dingen die je zelf voor kiest. Ik denk dat vooral de werktijden zijn. Ik kies er ook wel voor om dan bijvoorbeeld een 9 tot 5 te werken. Want dus ik heb toch gewoon ook een kantoorbaan. Maar dan toch in de avond, ik ga toch even bij dat event kijken. Of naar die show. Of nog even naar de studio bij die artiesten kijken. Kies ik zelf voor. Maar soms merk ik wel dat ik de ochtend daarna weer aan de bak moet. En denk ik, ik ben toch wel moe als die show om 1 uur afgelopen is. Ja, maar het hoort er een beetje bij, hè? Maar het hoort er wel bij. Dus aan de ene kant heel erg leuk. Maar aan de andere kant denk ik ook, ik mis toch wel een beetje die 9 tot 5. En dan lekker weekend. Ja, maar goed, daar ook heb je genoeg afwisseling in wat je eerder al beschreef. Dus dat maakt het draaglijk. Ja. One more song from you, Alban. My French is horrible. Voice parallels or something? Voix parallèle. Oh, there you go. Yeah. Way better. Okay, in short, what's that song about? The final song we're going to play for you today. So. This one is about two, I would say, young people who... So the boy is in love with the girl, but he doesn't dare to really do something about it. So she's also in love with him, but then she sees that he's kind of in a delusion, but not really. And so it's kind of tragic. Okay. But it doesn't sound that tragic, but if you listen to the lyrics, it is. So that's something I really like this. There you go. And you're 19 years old, right? Yes. Already have a sort of love romance in music-wise then. I guess, yes. So here is Playstallion, another love song. J'aimerais être demain, dans ses yeux rieurs que je voudrais plonger les miens. Elle est tellement belle, j'en perds le sommeil. La prendre dans les bras ferait de moi un roi. Je rêve de nuit froide pour réchauffer son cœur. Courir dans les feuilles d'automne aux mille couleurs. Tomber l'un contre l'autre, rire comme des enfants. Et parvenir à faire s'arrêter le temps. Son odeur épicée est trop enivrante pour qu'à son approche je ne perds pas mes moyens. Je n'ai jamais vu une fille aussi charmante. Partagerait-elle son destin avec le mien? Sa simple présence fait vaciller mon cœur. Je deviens fou quand il lui tourne autour. Mais comment supporter autant de douleur? Ma tête est en train de me jouer des tours. Elle est si belle, j'aimerais lui parler. C'est un trésor, je voudrais le dérober. J'aimerais en avoir plus, j'aimerais en avoir plus, j'aimerais en avoir plus, en avoir plus. Elle est si belle, j'aimerais lui parler. C'est un trésor, je voudrais le dérober. J'aimerais en avoir plus, j'aimerais en avoir plus, j'aimerais en avoir plus, en avoir plus. Elle a allumé quelques étincelles. Mon cœur s'est embrasé, sorti de son sommeil. Je tenterais bien de m'approcher d'elle, mais elle risquerait de faire une échappée belle. Je voudrais lui offrir monts et merveilles. Elle ne mérite pas moins que le soleil. Je suis pas du genre à lui courir après, mais il faudra bien que j'arrive à lui parler. Les autres n'attendent qu'un signe de sa part. Ils bombent le torse quand ils croisent son regard. Je ne voudrais pas qu'elle cède à leurs avances, mais réellement ai-je la moindre chance? Je voudrais pouvoir l'emmener danser et l'avoir une folie douce s'enivrer. Nous sentir comme tout seul au monde et qu'on puisse vivre notre passion profonde. Écrire l'histoire de deux amants qui auront peut-être bien pris leur temps, mais qui arrivés à destination n'auront aucun doute sur leurs émotions. Écrire l'histoire de deux amants qui auront peut-être bien pris leur temps, mais qui arrivés à destination n'auront aucun doute sur leurs émotions.
Je luistert naar Lucas On Air. It ain't in a high rise looking for a good time, shutting down the city lights. It ain't in the water floating like a bobber, soaking up that hot sunshine. As good as it gets, no, that ain't where it is. It's a 2 a.m. when she's reaching over, faded t-shirt and off her shoulder, dressed up, her hair down and a ball cap, yeah, yeah. As long as I get that sweet little something late night kiss on a plane or train away back in the sticks. I swear, if she's there, that's where, yeah, yeah, that's where it's at. It ain't in a souped up, shiny red new truck if she ain't to my right. It ain't in a dive bar, tall can of PBR, popping tops, rocking all night. As good as it gets, no, that ain't where it is. It's a 2 a.m. when she's reaching over, faded t-shirt and off her shoulder, dressed up, her hair down and a ball cap, yeah, yeah. As long as I get that sweet little something late night kiss on a plane or train away back in the sticks. I swear, if she's there, that's where, yeah, yeah, that's where it's at. No, it don't matter wherever we're at. No, it don't get no better than that. It ain't in a souped up, shiny red new truck if she ain't to my right. It's a 2 a.m. when she's reaching over, faded t-shirt and off her shoulder, dressed up, her hair down and a ball cap, yeah, yeah. As long as I get that sweet little something late night kiss on a plane or train away back in the sticks. I swear, if she's there, that's where, yeah, yeah, that's where it's at. Yeah, that's where it's at. Yeah, yeah. 2 a.m. when she's reaching over, faded t-shirt hanging off her shoulder. Dustin Lynch. En Where's It At sluit deze uitzending van Lucas On Air alweer af. Het weekend gaat beginnen. Het is nog een minuutje en dan is het 9 uur. En ja, goed. Voor de mensen die elke week Lucas On Air hun weekend beginnen met Lucas On Air. Jullie dank ik natuurlijk hartelijk weer voor het luisteren. Altijd erg leuk. Maar ook voornamelijk dank aan jou, Isaiah. Ja, je hebt veel luisteraars, mensen meegenomen. Dus dat is alleen maar leuk natuurlijk. Gelukkig. En ik hoop dat het voor jou de trip uit Nijmegen waard was. Zeker weten. Ik vond het echt leuk om langs te komen. En plakken gelijk even een avondje. En morgen zijn we lekker in Maastricht. Maar sowieso ook bedankt aan jou dat je dit doet. Ik vind het echt leuk dat je dit voor artiesten en iedereen in de muziekindustrie... Nou, als je mensen in de muziekindustrie in je dagelijks leven tegenkomt, stuur ze vooral deze kant op, zou ik zeggen. Maar dat gaat wel zijn resultaat opleveren, heb ik zo gevoel. Het komt helemaal goed. Alban, also for you, thank you very much. Yeah, for being here. Safe trip back home. You know, crossing a street, that shouldn't be a problem. So, so you'll be good. Will you let me know when you have new music? Mm-hmm. For sure? Yeah. Soon. Very soon. All right. Well, let us know. Yeah, yes. let him know, let us know, and we'll play, of course, the music again. You're always welcome to join the show again, of course. And maybe you can be a backup artist as well. When somebody calls off, I'll call you and say, like, hey, can you join Friday night? So we'll definitely not the last time you'll be here, for sure. So, voor nu een hele fijne weekend natuurlijk, hele fijne avond nog. En tot de volgende week. Doei doei! Vanuit de